jaren van alles te doen, te horen, te zien bovendien. Het was hier geweldig bij regen en zon, was jij er ook bij soms misschien? En dan komt ie. In de tuin, bij ons in de Engelse tuin. In de tuin, bij ons in de Engelse tuin. De Engelse tuin werd zaterdag voor het 5e jaar op rij geopend. Deze dag stond vol met activiteiten. Stichting Engelse Tuin is druk in de weer geweest om met hun 5e verjaardag extra groot uit te pakken. Dit is eigenlijk de viering van de 5 jaar. Dat wilden we tegelijk met de opening doen. Daarom hebben we het wat uitgebreider dan normaal. We hebben geopend met een terugblik op 5 jaar Engelse Tuin Beeldentuin. We hebben straks ook nog workshopjes. We hebben een rondleiding in de tuin. We hebben een workshop egeltjes vouwen en voorlezen hebben we voor de kinderen. Traditiegetrouw wordt tijdens de opening een nieuw kunstwerk onthuld en dit jaar is dat er eentje met een bijzonder verhaal. We hebben elk jaar een nieuw beeld de laatste jaren en vandaag hebben we de geboorte van de giraf meegemaakt. Baby giraf die geboren is uit de grote giraf die hier achter mij staat. En waarom is voor dit kunstwerk gekozen? Nou, we hebben al langer contact met Nicole van Schip, de kunstenares. En wij vinden dat ze heel aansprekend werk maakt. En we hebben contact met haar opgenomen om te vragen of ze in de Engelse tuin een beeld wilde zetten. En dat wilde ze heel graag. En ze koos zelf voor dit beeld. En wij vonden dat prima. De geboorte werd gevierd met het bekende kinderliedje en beschuit met muisjes. Tikkeltje dan, klom op de trap. 's Morgens vroeg om 7:15, om de giraf een klontje te geven. Mensen konden een naam bedenken en uit alle creatieve inzendingen kwam de naam Rappie als winnaar uit de bus. Tijdens de opening was er veel te doen, maar dit is niet het enige wat op het programma staat. Stichting Engelse Tuin heeft nog meer in petto. Op 1 juli een concert met Poco a Poco. En op 16 september een evenement dat we nog een beetje in moeten vullen. Maar waar we in ieder geval iets met dichten en schrijven gaan doen en weer met de giraf. De Engelse Tuin, gelegen bij het gemeentehuis, is dagelijks te bezoeken. In de tuin, bij ons in de Engelse tuin. In de tuin, bij ons in de Engelse tuin.